Ik ben nu alleen nog maar heel erg ingenomen dat de Partij van de Arbeid echt met afstand de grootste partij van Friesland is. En als ik waarom denk aan Anita Andriessen, hoe graag had die dit mooi maken wilt hier, dan volgens mij glimt het ze boven. Ten eerste past het dus om felicitaties te maken naar vooral de Partij van de Arbeid, die duidelijk de grootste partij in Friesland geworden is. En aan de andere kant naar de VVD, die de grote winnaar is. Dat zijn twee partijen die er in één keer heel erg daar doggen. En dus felicitaties. En ja, het oren is dat het heel erg zeer doet dat het CDA zijn trouw krijgt. Van de andere kant is het zo dat het vooral een landelijke trouw is die we krijgen, landelijk halveren. In Friesland een tweede patrouw. Dus nou ja, dat hebben we dus keer wat bij Heineken. Als dat nog steeds, dan komen we op fjouwer uit. Dus geweldig, dan zijn we 4 bij de grootste winnaar. Nou, dat wie is doel. Het is onomstreden dat wij de tweede partij van Friesland zijn. We kroepen zelfs heel dicht in het CDA aan. En ja, dat is voor de VVD is dit een hele belangrijke dag. Deze formatie gaat minder lang doorheen dan de vorige keer. Er moeten forse besluiten genomen worden. En volgens mij kan dat binnen een week of 6. En jou zo vast zet u dan? Nee, ik ga het net hebben wat voor partijen dat daar een rol in spelen moeten. Ik vind wel dat wij, de Partij van de Arbeid, in alle gevallen een onderdeel uit moeten maken van dat college.